Een hele goede avond. Komende vrijdag beginnen de schoolvakanties en normaal gesproken is dat de periode waarin zich langzaam de frictie doet gelden over kwijtgeraakte tentharingen of net iets te vol bepakte koffers die niet in de auto passen. Maar kan dat dit jaar ook weer? Kunnen we nog op vakantie in Europa met al die verschillende coronamaatregelen? En geeft dat misschien kansen voor coronavrij Limburg? Duitsland leidt de EU vanaf eigenlijk begin deze maand, is de voorzitter. En Merkel is hier om samen met de voorzitter van het Europees Parlement, van de Europese Raad en de Europese Commissie te praten over het pact van 750 miljard euro als herstelplan voor de coronacrisis. Welke kansen geeft dat voor Limburg? Wat betekent het bijvoorbeeld voor dat mooie project van de Einstein-telescoop dat we samen doen met onze Duitse buren? We gaan erover praten vanavond met Vera Tax, Europarlementariër van de Partij van de Arbeid. Jeroen Leenaars, die is er, van het CDA is die. En die zit een beetje op te wippen op de stoel. Want een kleine Leenaars is onderweg, misschien wel vandaag. En we zijn vereerd met de aanwezigheid van Rob Erboud, onze collega van de VRT. Hij volgt de Europese Unie hier in deze aflevering van Avondgassen vanuit het Europees Parlement in Brussel. Goedenavond nogmaals. Nog geen vakantiegevoel hier in het Europees Parlement in Brussel. En dat komt vooral omdat hier deze week de toekomst van de EU tot 2027 wordt bepaald. En om het perspectief even te schetsen, hier ligt een programma van 750 miljard op tafel. Een hele hoop geld. We praten er zo dadelijk over. We beginnen ook met een kleine quiz. De gasten die mogen hun geografische kennis van Europa even laten zien. Maar we hadden het er net al even over. We beginnen natuurlijk met de heer Leenaars. Want die heeft voor de eerste keer iets kleins op komst thuis. Maar meneer Leenaars, hoe gaan we dat doen? Heeft u de telefoon op trillen of hebben we een assistent die staat te waaien? Nee, ik heb de telefoon aan laten staan. Hij staat op niet storen, dus alleen mijn vrouw kan mij bellen. Dus als Lucy belt, dan gebeurt er iets en dan zal ik die kant op gaan. Maar de kans dat het komende half uur gebeurt is niet zo groot, denk ik. Ja. Maar als u wegloopt, het heeft niks met mevrouw Tax te maken. Dan weten we dat het thuis is. Oké, we doen een kleine quiz, want we weten, de vakantietijd begint. We zouden toch graag naar Europa op vakantie, of in Europa op vakantie gaan. Laten we eens kijken waar we eventueel naartoe zouden kunnen. Mevrouw Tax, u krijgt de eerste foto te zien en u mag raden waar dit is. Nou, kijkt u even mee. Ah, ja, mooie kleur. Prachtig veld natuurlijk. Mooi zonnetje. Ik zou zeggen Zuid-Limburg of de Elzas. Zuid-Limburg of de Elzas. We gaan het noteren. Oké, mevrouw Tax. Goed, onze collega van de VRT, de heer Herboud. Hier komt uw foto. De vakantie van deze zomer. Waar zou u hem schatten? Zweden. Zweden noteren we voor de heer Herboud. En meneer Leenaars, u als laatste, als Europarlementariër laten zien dat uw geografische kennis helemaal top is. Hier is die. Zegt u het maar. Een fresco in Italië misschien? Ik zou zeggen, ja, maar dan zal het niet het goede antwoord zijn dan. Dus dan zeg ik Slovenië. Daarom doen we de quiz natuurlijk, hè. Dat maakt het leuk. Dan zeg ik Slovenië. Ik zal jullie de oplossing geven. Het zijn alle drie plaatjes uit Limburg. Ja, dat dacht ik al. En heeft allemaal te maken natuurlijk met de nieuwe campagne die er in Limburg is gestart. Dit is Limburg, om de vakantiemensen uit Europa naar Limburg te trekken. Dit zei gedeputeerde Joost van Akker erover. We staan hier op Château Neerkan, maar we zouden net zo goed eigenlijk midden in Frankrijk kunnen staan. En dat verrassingseffect gaan we extra benadrukken, juist voor die Nederlanders die wel op vakantie willen gaan, maar het verre buitenland nog een beetje te spannend vinden. Nou, half puntje hebben jullie in ieder geval gescoord, meneer Herboud. U als eerste. Trekt het u? Kunnen we inplannen om iets te boeken? Om in Limburg op vakantie te komen, heel graag. Staat al heel lang op mijn bucketlist. Ik wil dat heel graag doen. Mijn vrouw is namelijk Limburgse, uit Belgisch Limburg. Maar de andere kant van de grens fascineert mij ook wel. En ik ga er ook wel eens graag fietsen in Nederlands Limburg. De Amstel Goldrace hellingen doen. Dus ja, graag. Ja. Maar we doen natuurlijk ook veel samen als Belgische en Nederlandse Limburger. Oost- en West-Limburg, zoals we het zelf zeggen. Er komt bijvoorbeeld een mooie nieuwe fietsroute in de buurt van Echt-Zusteren. Heeft u wel het idee dat er kansen liggen voor de regio in deze tijd? Dat we toch allemaal een beetje voorzichtiger zijn met vliegtuig, met de trein?
Ja, absoluut. Hè. Het is nu het moment om toerisme in eigen land aan te moedigen wanneer mensen twijfelen om het vliegtuig te nemen. Wij gaan ook niet op reis deze vakantie met mijn vrouw, mijn dochter en ik. We blijven in eigen land en we doen uitstapjes naar de omgeving. Ik denk dat heel veel mensen dat gevoel hebben dat het toch risicovol is om ergens te belanden op een plek waar plots een besmetting opduikt. Wanneer je niet teruggeraakt met het vliegtuig, zit je daar vast. Wie komt je repatriëren enzovoort. Toch allemaal vragen waar heel wat mensen mee zitten en die dan kiezen voor een vakantie in eigen land. Ja, we hebben het natuurlijk over de Europese regels. En nu heeft België bijvoorbeeld aangegeven van goed, die 15 landen buiten de EU, die eigenlijk op een hele hoop plekken welkom zijn, die mogen België niet in. Hoe gaat dat dan? Goeie vraag. Als die vanuit Nederland of vanuit Frankrijk bijvoorbeeld doorsteken. België heeft mee die lijst goedgekeurd van 15 landen vorige week. Maar nu zeggen ze, ja, we willen toch die mensen niet toelaten. Wanneer ze dan in Schiphol van het vliegtuig stappen, op de bus stappen richting België, zullen daar op een bepaald moment controles moeten zijn. Dus ik neem aan dat er daarover afspraken gemaakt worden met Nederland, met Frankrijk, om te beletten dat toeristen die uit Japan of Nieuw-Zeeland aankomen in Nederland, dat die dan met de bus of met de trein naar België komen. Ja, meneer Leenaars, we hebben een beetje déjà vu van de coronacrisis. Hè, dat je toch het besef hebt van, ja, die mensen kunnen gewoon reizen waar ze willen. Als iemand uit Canada hier naartoe komt, dan reist hij gewoon van Amsterdam door naar Brussel. In principe kan dat. Maar dat er toch het beeld bestaat van, ja, bij de grens, daar stopt het. Ja, en tegelijkertijd kun je ook zeggen, want uiteindelijk zijn het de lidstaten zelf die daarover gaan. En is het al uniek dat we in de eerste instantie met z'n allen besloten hadden om die mensen niet toe te laten. Dat ging in volledige samenspraak. En nu zijn we er met z'n allen, in ieder geval hebben we afgesproken dat we ze wel weer toelaten. En is het inderdaad wat vreemd dat België, nadat ze dat goedkeuren, toch besluit om het niet te doen. We hebben al afgesproken om dat gradueel te doen, dus het hoeft niet per se direct. Maar het zou wel mooi zijn als we daar één lijn in trekken. Want hetzelfde geldt met die vakanties. Ja, als wij vakanties in Limburg willen promoten, dat is wel belangrijk dat de grenzen tussen Nederland en België open zijn. Als er containers op de grens staan, dan ga je niet de grens over om Maastricht te bezoeken. Dus belangrijk dat daar in één geheel in wordt opgetrokken. En wat dat betreft vind ik het jammer dat België dat besluit genomen heeft. En ik hoop dat we dat in de komende weken ook toch samen kunnen doen. Ja. Mevrouw Tax, bijna 15.000 banen zitten er in de Limburgse toerismesector. Het is heel groot, 7,8% van de werkgelegenheid. Dus ook belangrijk dat het gaat. Ook natuurlijk in Noord-Limburg, jij bent zelf uit Venlo. Wat zou Limburg nog kunnen doen anders dan deze campagne? Ja, op de eerste plaats is deze campagne natuurlijk supergoed. Hè. Dit is in Limburg. Dit soort plaatjes, zoals je ziet, dat wij eigenlijk al allemaal misgokten. Waar is dit? Dit is gewoon bij ons in de achtertuin. Dus dat is heel mooi dat we dat mensen laten zien. Hè. Vooral in eerste instantie in de rest van Nederland. Om vervolgens dat ook naar Vlaanderen en Noord-Rijn-Westfalen uit te zetten. Dus dat is gewoon heel belangrijk. Omdat gebleken ook is dat 2/3 van de mensen op dit moment nu nog twijfelt van, als ik op vakantie wil, waar ga ik dan naartoe? Het liefste niet in het vliegtuig. En 40% daarvan zoekt in eigen land. Dus dat is een hele grote doelgroep die we als Limburg naar ons toe kunnen trekken en binden. En ik vind in ieder geval een hele goede actie van provincie Limburg. Ja, wat zou je nog meer kunnen doen? Ik denk vooral mensen die zeggen, ja, ik sta daarvoor open. Bijvoorbeeld net zoals Rob, dan denk ik van, ja, prima. En als je komt, ik wil je graag een rondleiding geven. Ben trots op je eigen regio en maak dat zichtbaar. Want heel veel mensen, de toeristische sector, maar ook de horeca aanverwant, heeft ook erg geleden door de COVID-crisis. Dus daar hebben we echt wel een inhaalslag te maken. Nou, zal ik nog even de oplossingen geven? Uw foto was van Neerkanne, die van u was van, ja, dat was inderdaad in dat veld. Die van u, die was van de Maasplassen in Noord-Limburg. En die van u, dat was niet Italië of Servië of Kroatië, was gewoon Valkenburg in de grotten. De grotten. Ja. Dus allemaal gezien in Limburg. Ja. Goed, we gaan naar de Oosterburen, naar de Duitsers, die dus vanaf begin deze maand voorzitter zijn van de Europese Unie en die ook knopen gaan doorhakken. Merkel die is er om een rondje te maken om alvast die 750 miljard euro van het herstelplan min of meer voor te bespreken. Onder andere met de voorzitter van de Europese Commissie, het Europese Parlement en van de Europese Raad. Dus het wordt heel erg spannend in deze periode. Het gaat er dan over, zijn het dan bijvoorbeeld leningen, zijn het bijvoorbeeld giften? En wat moeten we dadelijk doen met die Europese begroting? Gaan we daar over de 1000 miljard heen voor de komende 7 jaar? Nog nie waren Zusammenhalt und Solidarität in Europa so wichtig wie heute. Wenn wir es jetzt nicht schaffen, die Krise im Sinne aller zu lösen, dann wird sich die EU-Länder werden sich immer weiter auseinanderentwickeln. Europäische Wirtschaft
lässt sich nicht auseinanderdividieren, auch nicht in Krisenzeiten. Wir wollen nicht spalten, sondern wir wollen zeigen, dass jetzt Mut, Ambition, aber eben auch Solidariteit gefragt sind. Heel erg spannend in ieder geval voor betreft dat herstelplan. Meneer Lenaers, wat vindt u ervan? Moeten er nu giften zijn of leningen? En is die 57 miljard genoeg? Of bent u als parlement voor die 2000? Nee, daar ben ik niet voor. Allereerst Angela Merkel, dat ze weer hier is. 13 jaar geleden, toen was ik nog druk bezig mijn studie proberen af te ronden. Toen was Angela Merkel hier ook al als voorzitter van de Europese Unie, omdat Duitsland toen het voorzitterschap had. En als je ziet dat zij daar 13 jaar al zo'n stabiele, drijvende kracht is achter dat Europa, alleen dat al verdient een groot compliment. Dus wat dat heel mooi dat zij hier vandaag weer het parlement komt toespreken. Over dat pakket, het is natuurlijk niet alleen die 750 miljard waar het over gaat. Het is ook de meerjarenbegroting. Dus die twee dingen zijn los van elkaar, maar ook bij elkaar. Wat mij betreft moet dat via leningen gebeuren. Waarom? Omdat schuld is schuld. Of dat nou Europese schuld is of nationale schuld. Dit pakket heet Next Generation EU. Het gaat om de komende generaties. Dan moeten we allereerst zorgen dat we de komende generaties niet met onhoudbare schulden opzadelen. Ten tweede, wat denk ik heel belangrijk is, los van de omvang, is dat dat geld goed besteed wordt en dat het op de plekken terechtkomt waar het meeste nodig is. Als je ziet vandaag, de commissie heeft nieuwe cijfers gepubliceerd over de recessie en het herstel. Dan zie je bijvoorbeeld dat een land als Polen eigenlijk het minste last heeft van de aankomende economische malaise en het beste herstelt volgend jaar. Ja. En toch staan die op de derde plek als het gaat om inkomsten uit dit pakket. En dat is krom. We moeten goed kijken waar dat geld naartoe gaat, waar het hardste nodig is en op een manier dat we er allemaal iets aan hebben. Ja. Er zei een van uw lijsttrekkers, of tenminste kandidaat-lijsttrekkers in het CDA gisteren, die zei we moeten eigenlijk Europa bekijken zoals we het ook in Nederland doen. En als een gemeente schuld heeft, dan moeten ze dat ook zelf oplossen. Nu zijn er veel gemeenten met schuld. Als u dat voor Europa vindt, vindt u dat dan ook voor de gemeente? Nee, maar het zijn wel twee andere dingen, denk ik. Ja, ik heb zelf niet bedacht, Omtzigt. Ja, nee, maar goed. Ik hoef niet altijd met Pieter Omtzigt eens te zijn. De ratio is hetzelfde. Ieder land en iedere gemeente moet zijn eigen boontjes kunnen doppen. Wat we wel zien is dat al die landen, die hebben gewoon gigantische moeilijkheden de komende jaren om het geld bij elkaar te vinden wat ze nodig hebben. En dat kan, als we dat samen doen, kunnen we dat op een makkelijkere manier doen tegen lagere rentes, waardoor het voor die landen ook makkelijker is om te herstellen. En dat moeten we doen, maar dan wel op een zorgvuldige manier. Niet zomaar geld in het rond strooien om verkiezingsbeloftes in Spanje en Italië waar te kunnen maken. Ook niet geld gaan geven aan landen als Polen, waar de democratie langzamerhand afgeschaft wordt, maar op een hele gerichte manier die Europese meerwaarde heeft via leningen elkaar helpen om uit die crisis te komen. Dat lijkt me heel verstandig. Ja, mevrouw Tax, wat vindt u daarvan? Ik ben het deels ermee eens en deels ben ik ermee oneens. Om aan te sluiten bij wat u zegt, wat Pieter Omtzigt zegt. Dat is makkelijk verteld als je zelf het land mag besturen en als land wel schulden mag opbouwen. Ik heb zelf in een gemeente ben ik actief geweest. En als je altijd op het einde van het jaar op nul uit moet komen, dan heb je weinig ruimte om nadelen van 1 jaar op te vangen in het volgend jaar. En daarmee ben je minder flexibel. En het is beter om flexibel te zijn, dat weet je in je eigen huishouding ook. En daar moet je de juiste keuzes in maken. En de juiste keuzes ben ik het helemaal met Jeroen eens. Het moet een gebalanceerd pakket zijn. Maar op de eerste plaats moeten we het ook niet te lang voor ons uitstellen, de keuze. Het is belangrijk dat we snel de keuze maken. En ik vind dat het leningen moeten zijn. Maar het hoeven voor mij niet alleen maar leningen te zijn. Je kunt ook een deel, dat heet dan giften, maar dat is hetzelfde als subsidies. Als je nu bekijkt dat elk jaar opnieuw 39% van de huidige EU-begroting gaat naar landbouwsubsidies. Dat is feitelijk ook een gift. Moet je niet krampachtig doen om te zeggen, om onze economie, onze Europese economie te herstellen, moet je ook subsidies kunnen geven. En het andere deel zouden leningen moeten zijn waar ook weer eigen heffingen op kunnen komen. En om nog het punt te maken van die landbouwsubsidies, daarom vind ik het een beetje flauw om te zeggen giften. Hè? Dan is het net of je gratis geld uitdeelt. Nee, het is een investering in je economie, omdat je vervolgens daar de revenue van hebt. En dat vind ik ook belangrijk als het gaat over Nederland. En dat mis ik soms in de wijze waarop het kabinet communiceert over dit pakket. Is dat we zijn netto betaler, maar we zijn ook netto ontvanger. Elke euro die wij als Nederland investeren in de Europese markt, levert ons 12 euro op. Dus als we subsidies investeren in de Europese economie, levert ons dat 12 euro op voor elke euro die we investeren. Ja. En zo moet je er ook naar kijken. Was dat de reden dat u dacht, voorgoed, misschien doen we in plaats van die 750 miljard, doen we er 2000?
als Europees parlement? Nee, het is kijk, dat is eigenlijk ook wat Nederland zegt. Hè. Het is natuurlijk een onderhandeling van hoeveel geld en op welke voorwaarden. Dat pakket moet nu nog terugkomen. Hè. De Europese Commissie onderhandelt dat uit met de lidstaten. En het geheel daarvan, dat komt terug naar het Europees parlement. En daar kunnen wij dan iets van vinden. Ja. Maar is dat dan een moeilijke spagaat? Dat natuurlijk hier eigenlijk zeg je heel snel van goed, laten we er toch meer in stappen, meer investeren. Maar je weet dat het klimaat in Nederland toch redelijk eurosceptisch is. Dus daar moet je op de rem. Nee, maar dat is goed. Hè. Dat is een gezonde verhouding. Dat is ook de juiste verhouding in Europa. Hè. Wat zijn lidstaatbelangen en wat zijn je gezamenlijke belangen? Maar ik vind persoonlijk als lid van de Partij van de Arbeid dat de wijze waarop bijvoorbeeld Wopke Hoekstra wat mij betreft met een gestrekt been erin gaat, daar gaat het echt over eigen belang eerst versus het algemeen belang van Europa. Dat is niet mijn stijl en dat wordt in Europa ook ervaren als niet fair play. Wat ik net al zei, Omtzigt die zegt, gemeentes moeten het ook met 0 doen. Ja, maar hij hoeft het niet met 0 te doen. Dus ik vind ook dat je daar fair in moet zijn en daar de nuance ook in moet communiceren. Ja. Meneer Herbouw, denkt u dat Nederland door de bocht moet komende dagen? Wel, ik denk dat Nederland wel een beetje geïsoleerd aan het geraken is. Want je ziet dat Duitsland, dat vroeger toch hetzelfde standpunt deelde als Nederland als het ging over Europese begroting en Europese subsidies. Duitsland heeft een hele bocht gemaakt van 180 graden. Angela Merkel van de CDU, de zusterpartij van de CDA, is nu een groot voorstander van het geven van subsidies, niet giften, maar subsidies aan landen en regio's die het echt nodig hebben. En in het Duits parlement is daar een heel grote meerderheid voor. Ook veel Duitse economen pleiten daar nu openlijk voor. En vroeger was dat helemaal anders. Duitsland denkt aan het belang van de Europese Unie als geheel, met inbegrip van Zuid-Europa, dat zwaar getroffen wordt omdat er daar geen toeristen meer komen. Iedereen gaat nu naar Limburg komen uit Nederland. Maar Nederlandse bedrijven exporteren ook naar Italië. Als je daar een economische puinhoop hebt en er worden geen Nederlandse kazen of Nederlandse tulpen meer gekocht, dan snijdt dat ook in het vlees van de Nederlandse economie. Dat is de redenering die Angela Merkel nu gebruikt. Een heel andere redenering gebruikte ze tijdens de eurocrisis. Ze is helemaal veranderd van strategie. En ik denk dat als Nederland niet oplet, dat ze dan een beetje de slechte jongen van de klas, of slecht meisje van de klas zullen worden. En hoe wordt er dan vanuit België naar gekeken? Want u heeft natuurlijk hier de situatie ook met Vlaanderen en Wallonië, hè, waar er veel frictie is over het feit dat er een soort transferunie al is tussen Vlaanderen dat geld brengt naar Wallonië. Hoe kijkt u dan naar Nederland in deze situatie vanuit België? Wel, ik denk dat in België, wij kennen dat debat zoals u zegt over het al dan niet verlenen van, blijven geven van steun aan regio's met achterstand. En ik denk dat de manier waarop er een compromis gevonden kan worden is door het koppelen van voorwaarden. Wanneer je subsidies geeft, moet je ook iets terugkrijgen. Moet een land of een regio zich ook hervormen. Je ziet op dat punt ook binnen België grote verschillen. Je ziet dat Limburg, dat in het verleden Belgisch Limburg, heeft na de sluiting van de steenkoolmijnen in totaal 600 miljoen euro Europese subsidies ontvangen. En daar is de economie er wel op vooruit gegaan. Wanneer je dat vergelijkt met Henegouwen, in Franstalig België, daar zijn ook heel veel subsidies naartoe gegaan. Daar is het niet zo goed verlopen. Dus het hangt af van het lokale bestuur, maar ook van de voorwaarden die je koppelt aan de subsidies die je geeft. Ik denk dat je daar meer zou moeten op inzetten dan op het puur afwijzen van subsidies tout court. Ja. En Limburg is wat dat betreft natuurlijk zwaar getrokken, deze coronacrisis. Heeft ook te maken met het feit dat Nederland, net als bijvoorbeeld Brabant, best veel industrie heeft. En juist de industrie, veel meer dan de dienstensector natuurlijk, is het kind van de rekening geworden in deze coronatijd. Een van de industrieën is de auto-industrie. In Born, Netcar, heeft natuurlijk te horen gekregen van BMW. Kijk uit, wij gaan onze productie naar onze eigen fabrieken verplaatsen. En dus is het moeilijk in Born. En op zich is het niet meer dan logisch dat BMW op dit moment kijkt van waar laat ik, ook door de handelsoorlogen, waar laat ik in de wereld welke auto bouwen. De 3 mini-modellen worden nog tot 2023 in Born gemaakt. Voor Netcar is het zaak om met BMW een nieuw contract geregeld te krijgen voor na 2023. Maar los daarvan moet Netcar ook andere opdrachtgevers binnenhalen. En daarbij kijkt de Netcar-directeur heel duidelijk richting China. Ja, ik denk dat China wat dat betreft een hele interessante markt voor ons kan zijn. En voor de Chinezen zijn wij denk ik gewoon een hele interessante partij. En dan gaan we naar meneer Leenaars en dan weten we dat zijn partijgenoot juist heeft gezegd, eigenlijk moeten we die Chinezen een beetje buiten de deur houden.
moeten we toch vooral die Europese economie aanzwengelen? Nou, maar buiten de deur houden niet. Wat we willen is dat... een moratorium op overname van bedrijven. Op overname van bedrijven, maar vooral ook op een gelijk speelveld creëren tussen een Nederlandse, Europese bedrijven en Chinese bedrijven. Dus regelen dat wanneer we in Europa dingen via Europese aanbestedingen moeten in de markt zetten, dat niet met staatssteun gefinancierde Chinese bedrijven via competitieve prijzen waar wij nooit aan mee kunnen doen, hier onze markt innemen, terwijl Nederlandse bedrijven die staatssteun niet mogen krijgen. Dat we oppassen dat vijandige overnames en eigenlijk dat die wel ook de centrale belangen van de Europese Unie bewaken. En ik denk dat dat in de handelswereld van 2020 dat ontzettend belangrijk is. Iedereen let op zijn eigen zaak. Dan moet Europa dat ook doen. Daar moeten we niet naïef in zijn. Wij moeten open zijn. Wij moeten met iedereen handelen, met iedereen samenwerken. Maar we moeten ook oog houden voor onze eigen belangen. Ja. We hebben een paar mooie projecten met Duitsland. Goed, dit is niet zozeer een project, maar een samenwerking tussen Born en BMW in München. De Einstein-telescoop bijvoorbeeld, die wordt ook samen met Duitsland gedaan en met Vlaanderen. Nu is er een discussie, moet die Einstein-telescoop nu in Zuid-Limburg komen of misschien in Italië? Ja. Het feit dat Duitsland nu voorzitter is van de Europese Unie komende half jaar. Is dat nu gunstig in deze discussie of net niet? Moet Italië wat toegeschoven worden? Nee, ik denk dat heel eerlijk gezegd dat vrij weinig te maken heeft met wie er voorzitter is van de Europese Unie. De Einstein-telescoop dat is een heel specifiek wetenschappelijk experimenteerruimte waar een aantal condities voor moeten zijn om dat goed te laten functioneren. Die hebben wij in Zuid-Limburg, absoluut. In Italië ben ik daar natuurlijk wat minder van overtuigd. Maar dat wordt echt op objectieve criteria bekeken, ook waar dat terecht moet komen. Maar het zou voor Limburg fantastisch zijn als dat naar Zuid-Limburg zou komen. Ook vanwege alle spin-off die je daaromheen kan creëren. Maar ik ben bang dat we daar, zelfs als we dat Angela Merkel heel lief vragen, dat ze daar geen invloed op gaat hebben. Mevrouw Tax, welke kansen ziet u voor Limburg met deze Duitse periode? Ik zie, en ik hoop ook anderen daarvan te kunnen overtuigen, dat met name ook de aandacht die Duitsland heeft voor waterstof en wat Angela Merkel ook gaat vertellen, dat ook echt een hernieuwbare energiebron is waar we in onze toekomstige economie ook op moeten kunnen gaan bouwen, dat ook heel wezenlijk is voor Limburg. Vorige uitzending hebben we het daar ook al kort over gehad. Maar zeker als je kijkt naar op de eerste plaats zeg maar, de hernieuwbare energie waar we in Limburg achterlopen. Daar heeft de gedeputeerde zelf ook al van gezegd van ja, het is eigenlijk hopeloos, we lopen sterk achter. Daar kunnen we met waterstof het verschil maken. En zeker als je kijkt naar Gemmelot, gebruikt zelf heel veel energie. Nou, daar zou je al een deel met waterstof kunnen doen. Dan heb je die transitie al mogelijk gemaakt. En dan zijn er nog 2 andere punten. Je kunt door Gemmelot... Maar die Limburgse waterstof, want er zijn waterstofplannen, die zijn maar heel beperkt. Die zijn maar heel klein tot nog toe. Ondanks het feit dat natuurlijk de gedeputeerde van Forum er wel heil in ziet. Ja, nou, ik vind het fijn dat u dat zegt. Hè, want daarvan wil ik zeggen, daar maak ik me dus zorgen over. Ik zie de kans, maar als ik kijk naar de ambitie van de provincie Limburg, als het gaat over circulaire economie, wat ze recent behandeld hebben, en dat het daar voornamelijk ook ging dat de PVV vond dat er 17 keer Green Deal in stond vermeld en dat eruit moest. Ik ben er erg van geschrokken. Als dat de discussie is op provinciaal niveau, dan gaan we zeker de boot missen. Dus ik roep bij deze op, zeker aan de gedeputeerden ook, om ervoor te zorgen om die ambitie fors te pakken. Want er liggen echt grote kansen. Hernieuwbare energie voor Gemmelot zelf. Hernieuwbare basisbehoeften van Gemmelot. Dus waar we nu olie en gas gebruiken. Om daar waterstof ook voor te gebruiken. Dat kunnen we wegzetten naar Duitsland toe. En natuurlijk ook Limburg als distributiecentrum tussen de havens van Antwerpen en Rotterdam naar het Duitse achterland, naar Europa toe, voor het transport van waterstof. Dat zijn echt hele grote kansen, daar moet ook fors geld bij. En ik hoop dat de provincie Limburg die kans op gaat pakken. Ja, ik moet nog even terug naar meneer Leenaars, want afgelopen keer zaten we hier en toen hadden we het onder andere ook over de grenswerkers. Er was veel discussie over, die kregen geen compensatie, terwijl het voor andere mensen, ondernemers, wel gold. U wilde toen vragen stellen. Hoe is dat afgelopen? Nou ja, wat we dus zien, om het nog even kort uit te leggen, is dat we een regeling hebben om ondernemers die tijdelijk geen inkomen hebben te helpen. De TOZO-regeling in Nederland. Maar die geldt niet voor ondernemers die in Nederland een onderneming hebben, maar in België of Duitsland wonen. Dat zijn mensen die in Nederland belasting betalen, in Nederland sociale premies afdragen, maar nu tussen de wal en het schip vallen, ook omdat ze in België geen recht hebben op leefloon of andere uitvoeringen. Dus ik denk dat dat zeer kwalijk is, omdat juist in deze tijden we ook voor die mensen die grensoverschrijdend actief zijn moeten zorgen. Ik heb vragen gesteld hierover aan de Europese Commissie en ze hebben me toevallig vandaag een brief teruggestuurd dat ze op dit moment nauw aan het onderzoeken zijn of
die TOZO-regeling, zoals die op dit moment in Nederland uitgevoerd wordt, wel in lijn is met de Europese regels. Ja, ik denk van niet. En als we daar gelijk in krijgen, dan betekent dat dus ook dat al die mensen die nu tussen de wal en het schip vallen, alsnog geholpen zouden kunnen worden. En dat zou fantastisch zijn. Dus dat die Limburgse grensondernemers alsnog recht zouden kunnen krijgen op die compensatie. Ik vind het echt heel pijnlijk dat de staatssecretaris op dit vlak geen enkele warmte toont en zich heel kil zegt, ja, maar dit zijn onze regeltjes en we houden ons daaraan. En dat blijft ze herhalen. Terwijl het gaat om een beperkte groep mensen die hard getroffen wordt. Het enige wat hen onderscheidt van andere ondernemers is dat ze in een ander land wonen. Maar ze betalen dezelfde belastingen, dezelfde premies. Dan moeten we ze ook op dezelfde manier helpen. Ja. Meneer Herbout, hoe is daar in België mee omgegaan? Ditzelfde dilemma. Wel, ik denk dat men veel te weinig rekening houdt met het feit dat mensen niet altijd noodzakelijk in hetzelfde land wonen en werken. Dat er heel veel mensen zijn, zeker in grensregio's, die wonen in het ene land en in het andere land werken. Ik ga nog één laatste vraagje stellen, want u heeft op het einde van het jaar altijd een hele mooie, prettig sarcastische terug, maar vooral vooruitblik eigenlijk op Europese zaken. Op Belgische tv doet u altijd fantastisch leuk. Waar moeten we nu vooruit kijken eigenlijk komende jaar? Wat is er uitgesprongen? Wel ja, de coronacrisis natuurlijk. Het is, normaal gezien maken we een vooruitblik inderdaad en voorspellen we een of andere gekke gebeurtenis en bekijken we dan hoe Europa erop zou reageren. Maar zoiets als dit had je nooit kunnen bedenken. Dit hadden wij nooit kunnen fantaseren. Dat plots de grenzen weer zouden dichtgaan. Dat landen zouden met elkaar gaan vechten om mondkapjes enzovoort. Dit is al te gek en ik hoop dat het nooit meer gebeurt. Dat is eigenlijk zo absurd. Het gaat bijna de realiteit te boven. Hè? Ik moet iets naar voren halen. Het kan natuurlijk niet anders. Hij is zelfs niet eens geboren. Maar in het Europees Parlement dat we je dit mogen overhandigen. De eerste Limburgse woordjes. Het gaat in Brussel gebeuren. Maar hopelijk wordt het dan niet een eerst Frans woordje. Misschien toch het Limburgs. Geweldig. Super, alsjeblieft. We zitten op 1,5 meter, dus ik hoop dat het zo kan. Heel veel geluk. Jij samen en je vrouw. Dankjewel. Super. Vera Tax, Rob Herbout, hartelijk dank voor jullie komst. En zover ook deze uitzending van Avondgasten vanuit het Europees Parlement in Brussel. Waar dus volop wordt gewield en gedeeld door de echte hoofdrolspelers in Europa. We kijken de komende weken wat er eventueel aan de strijkschop blijft hangen voor Limburg. Ik bedank u voor het kijken. Hele fijne avond.